Culturu TV, alstan sana jonge signing in. En zoals u op beeld ziet, dan zijn we hier op een plek. En wie wilt mag gissen? We zien hier een foodbasket dat geplaatst is door de overheid. En we zijn hier zo te Meerzorg Veerplein. En zoals u ziet, in de boeroeting, isabi, wanneer we jaren geleden, of tenminste een aantal jaren terug gaan, dan wisten we dat jabe de one plek sa, ja, je kan chillen, je kan doen om en zo sani. En zoals u de plek nu ziet, dan zijn er enkele warungs, zoals u daar ziet, enkele warungs en nog mensen die hier zo komen zitten. In het kader hiervan zijn we dus dan op Commewijne. En wanneer we op Commewijne zijn, dan kunnen we niet naar Commewijne komen. Dat unotak nanga Commewijne Baas. Isabi, we gaan hem vragen van waar de naam Commewijne Baas. En we gaan hem vragen hoe het gaat met het district Commewijne. Isabi, sana de ontwikkelingen jaso, aroko eroko jaso, met name politiek. Want alles wat de klok slaat naar politiek no-no-de. En we gaan ook vragen van Asan Egojaso naar Meerzorg Veerplein. De heer Commewijne Baas, je kunt meer naar deze kant. Ja, oké. Je naast zenuw toch? Oké, wat de meneer Commewijne Baas dan we actie misdrijf. Oké, misap een baas in Suriname. En we gaan zijn naam niet noemen, maar dan weet ik een baas. Dan heb je daarnaast nog een Paramaribo baas. Ja. Weet je? En we gaan niet de andere naam ook niet noemen wie hij is. En dan hoor ik nu de Commewijne Baas. Wie is die Commewijne Baas? Commewijne Baas, dan zeg ik over een heel district. Ja. 6 resorten van het district. Het district naar uit de resorten heb je resort Meerzorg naar Moro Bigiwang. Ja. En dan heb je de resorten Tamarejo, ja. Resort Alkmaar, resort Nieuw Amsterdam, resort Baki en resort Johanna Margrieta. Johanna Margrieta. Ja, ja. Oké, als ik zou zeggen Commewijne, het is een district, ja, eigenlijk altijd, er valt veel te doen. Vooral wanneer het gaat om adventure. Weet je, er komen toeristen, vooral wanneer je de naam hoort, Margrieta, Baki, de soort sandati. Isabi, if man toerist bonen na Johan Adolf Pengel luchthaven en je moest leggen toerist dat uit. Sana Commewijne, sa ikango doedrape, sa jubotaki. Commewijne, nou, ik kan zien Tumsi Furu in Commewijne. Commewijne biggie, a biggie. Je hebt een Frederiksdorp, nou een plantage. En een plantage dat die biedt voeren aan de mensen kunnen gaan genieten in het bos, boswandeling. Dat weer lekker vertier. Je kan chillen, dat is mooi rustig, weekend packages, je kan take one weekend packages. Je doet het tori, dat is mooi rustig met je gezin. Daar heb je ook in resort Tamarejo, daar heb je Tamaida. Nou, zo mooi precies. Dat na bromtje precies revi. Dat na bromtje precies revi. Oké, lieve, het is mooi, maar dadelijk desmau denk ik nou een gratis promo. Maar je kan veel doen in Commewijne. Maar laten we terugkomen op Paramaribo Baas. Dus jij hebt, welke functie bekleed je hier? Ik Commewijne Baas nou een titel no de in Commewijne. Allemaal sabi no de mijn zijn via Facebook. En, ik was in Nederland, mijn brada tegen me zei, hey, ik doe een Commewijne Baas, ik ga doisri. Weet je, ik sabi mina vanaf Ching, Messi Hollanda kondre, ik sabi des maar alles met me de dape, Messi Holland, Messi ome kondre ba. Dus vanaf Ching me reizen, Messi kondre. Maar nou, mi deja zo en mi abafiri die Commewijne, omdat mi lop mi Commewijne, omdat de voorouders mi desmaf mi naar Jaden geboren, Jaden doet de sani, de jullie staan niet brada me, allemaal sap Commewijne Baas, zowel de Japanese brada nanga sisaf me, allemaal sap Commewijne Baas. If you know in Commewijne de net zie me, dat betekent dat ik de net in Commewijne, want Commewijne na me wano me regeren. Even de moment hoor ja zo tapa Veerplein, nanga alle ding de sponsor of me, na de mange tak, hey, Commewijne Baas, setatori. Na zo we zit hier Commewijne. En dat soms, in 8 jaar geleden, dat hij mij actie mee van, hey, ik kan voor vrije president zo Veerplein even gimme. Ja. Zo is hij bij voor vrije Veerplein. Maar de DC Rajab,
ik doe alle emotie voor zet ja zo fair play kon, want met tak nanging, amang een beste mati ook toe tak nanging, is dat toch? Dus heel binnenkort, zowel Compa, die ook veel hier doet in Commewijne, Soppo. Een bekend man Compa, dan ben ik Compa. Compa, computer, original computer. Wanneer we zeggen dat is het gewoon computer, aan vara. En daarom meer attacken van taki Compa, zeg ik in Zet Jakong, is heb alle de donateurs, luko master ook toe, zij doet voeren ook toe in het district. Master tire shop, dat nou een bandenzaak in een Oost-West-verbinding. En man dat doet voeren ook toe. En zowel sociale projecten, dan altijd Commewijne Baas het leven bijdragen. In wie soort manieren met dat het leven mee bijdragen in het district. De man bel even, zang zoals aan is sadape, a huiselijk geweld. Vooral a huiselijk geweld in Commewijne. Toch? Met big up, alle dingen, scoto bradaf mee. Politie meer zorg. De twee dames daarbij zijn rokken zo trangen naar huiselijk geweld. Mensen wansan sami wan barunu. Taki, if a vrouw no one moro, libe meka go. Tra vrouw de, uno fonde vrouw. Anders na school toe me voor je doro. En de probleem biggie, is dat toch? Het probleem dat belai in Commewijne? Ja, de probleem dat biggie in Commewijne, maar a daletje zo in mei, april. Als aan kon dalen even tak aan de zo voeren moro. Want alle bis voor Commewijne. Na mi ik kies alle den bis. Up to the time. Alle den bis voor Commewijne na mi. De mama sabi tak na mi na het man ja zo. Tak te alle den bis e doro Commewijne Baas. Dan me kies denk. Maar mine tak noti as aan gewoon me luku van kan go setting na DC Rajab. Ama na wan creatimang. Amang jepi, is dat toch voormalige DC ook toe, DC Polak. Amang dat bij jep, amang jepi DC bank ook toe. Allemaal doen den best. Is dat toch? Maar is dat a politiek dat je te keer rustig, is dat toch? Maar de man dan doet de best bij de man doen. Maar Sami want taki voor alle de Commewijners, en voor mijn leven want bijdragen. Leven van bijdragen, hoe doen wat na tanga langa na jawe tang, na jawe libi, met libi sweet tanga den een stani brada af minanga sisa. Dan zowel de Japanese brada 3 euro wang alamala sa etan in Commewijne. Dus met big up alamala in Commewijne, her district. Mi loop ding, omdat mi loop mi Commewijne, omdat na ja des maf mi hustle, fair play, ja des maf mi hustle, fair play. Alla de omhoef me, zowel me ook toe. Nou, alles zie hoe hustle. Het doe roko. Ja, en als ik verder mag gaan, Paramaribo, mitak Paramaribo Baas, Commewijne Baas, faf a steiger ja, so want ja so de boto emera aan eti toch, fa conditie maar dadelijk zo meteen wat ik wel drape ook toe, fa a model dat die? Ja, loko agos daar, nou echt het probleem voor om jari ba. Maar mijn beheer van minister betaki over een bakker project. Tak de man bakker, maar ja, dat was moeilijk zijn, maar zolang de man kan veel occasie vervoeren, dan echt meteen dan ubobreed, dan alle den boto kan kom vrij naar easy. Ja, oké. En vanaf dem chimboto, Adverteren? Boto, kijk, allemaal op den ching, kese, toch? Want de man is ook voor helaas. Ja, ontevredenheid is altijd, weet je. Altijd ontevredenheid, maar patiëntie. Patiëntie, loko president, nanga VP, de dape, de mij doen kan, de mij doen den best, is dat toch? Mek de man tan roko, mek de man roko, mek de man op een open oor, mek de man op een open oor, ga volk, weet je. En de man is tan roko, de man doet den best, is dat tak de man doet den sandi, vooral VP dape, misabama heel boom. Zabi toch, dus mensen naar big up gaan man. Ik kan man tan roko gewoon. Doen we sani, zabi toch, dus morom in aftaki. Juist. Als ik verder ga, Commewijne Baas, wanneer we kijken over het algemeen, isabi toch, zodra de man potjas ook ba, ontwikkeling in Commewijne, isabi, want if you taki allemaal op de hoogte, zot boemboen sani de man doek ba regeertermijn, want unute we looking regeertermijn, isabi toch? Na water, we kiezen schoon drinkwater. Dat is taki alasan kon zuiver in Commewijne, dus gedeeltelijk hoor, denk ik hoor.
Ja, maar vooral resort meer zorg. Wat rij pompen, dat ik kon zien wel. Wat rij pompen. Dus ik dit aan horen zo door. Ik de man doe de roko men. Liba politiek even aan say. No na ting fu roko. No na ting fu roko. Libi politiek na later 2025 denk je politiek. Maar ta asane komt no de roko fu luko des man na den problemen. Ah? A koers a koers, roko tapa koers. Isabi toch de sa in de winkri. Isabi toch dus dat mi wan roko tak omdat boemfuru mo fina wang de pina echt de pina. En mi kan jepi. En para Maribo, mijn last misreview. Commewijne Baas, als we verder gaan, want je tak je jere den kragi. Sana amis belangrijke kragi sa je jere fudes majaso na Commewijne. Ja, na Abosjebrug, na zo'n Abosjebrug, heb veel wano mo e chiro do jazo. Veel met takasan na dito. Wano mo de mating. Boy, dat ben je nog 2 uurtjes, yes, dat ben je veel. Hoe laat moet iemand van Tamarejo vertrekken om in de stad te zijn, over de brug? 5 uur. 5 uur moet hij al vertrekken. 5 uur moet hij al vertrekken van het huis. 5 uur. Dat je door het jazo kotak de 5:30. Nee, ik kan door. Het komt 6 uur de door. Je daarvoor doe het. Maar is die file? Dat alle de baka ukuf mejazo. Manyadam, baka passi. Alle de passi de mij tegen draad de mij rijden komen. Dus is dat weer. Dus. Maar is het zo dat de maar het kaboto het manting? Ja, zeker man. Aboto je boomfuru man. Je boomfurus man. Dus maar je pot de wagijazo of de kangabus. Dat je pot of de pot de bicycle of bronfiets. Dat je abragwa fotosie plata broki. Ja man. Dus eigenlijk zeg je me daarmee dat kwam tweede broki. De Fanodo. Ja, de Fanodo. Ik denk dat Penaliansberg. Daar wel. Daar boom. Daar allemaal bekend boren via een pronkweg. Via pronkweg. Dat je door de Noord. Ja. Bij wijze van spreken of een belwaarde zeedapje. Dat je door een doet weer Noord gewoon Leosberg zeedapje. Weet je, dat zou het wel leuk zijn. Je zou toch een broodje kon dapje, je hebt verlichtingen kon. Weet je, dus daarom. Okay. Nee, duidelijke taal. En wat zou sana een tweede punt? Eigenlijk houden we het meestal bij die eerste hoor. Maar een tweede kraakje lief voor abroki. Even nog bij Cara Santo. Boy botegi was sanere. Wat abroki? Dagelijks. Ja, maar ik bel met dat boy of van een abroki ja abroki stressung. En uiteindelijk abroki schrijft is stress af foto. Want tramang sang eigenlijk de man om abrabroki kong, maar de man reep sa, de man schrijft elati. De man schrijft elati. De elati. Juist. De man zei lati, de boy. De man zei lati, de schrijft lati. Tagalagan na loeiende serine, de man moest long. Tapa broodje. Weet je? En als tweede punt, wat zou jouw kraakje zijn? Dus tweede probleem, sa je bekaart aan voor het district? Het district, vooral de insipatie. Met de man zoeken, wist de man om aan asfalteer, maar op het santi in de zeewegen. Want alle des mij klagen, zowel helemaal Nieuw Amsterdam Zee, dat resort meer zorg, resort Tamarejo, weet je, dus een zorgvliet dat dus echt in de passie, soms naar fasie revi. Dus eines aan Sambika actie minister Lukuno Jaere, mina ap no one politieke vijand. Laat het duidelijk zijn. Commewijne Baas, namens Erigeri, Tapaveld in Commewijne. Toch? Dus mina ap no one politieke vijand. Suma wan similek vijand, dat de baere, maar mi no one creatimang. En allemaal sap tak mina wan creatimang. Zelf kompas ref sabi, zelf sopos ref sabi. Tak mina wan creatimang, jazz ref sabi. Jazz later, alle de manja in Commewijne masters ref sabi. Master na massa altijd met big up amandisi.
Amana wan kring atimang. En zolang je ati kring, de je tak sane waka bungi you. Isabi toch, de man wan tak zo lolo sanfi. Maar mi dat ik go doro. We moeten door, we moeten door, we moeten doorgaan. 100%. En laten we het afsluiten met Commewijne. Want voor vroeg me ook toe dat idena sportzaken. Isabi toch? ROS. En regionale ontwikkeling en sport. Wat kan je ons vertellen tegen over dat sportgebeuren? Sportgebeuren, want toestand is fassie. Maar de wansan noemen ze me legde maar uit. Taki. Mi dedape ala data pa kantoro nanga mi directoro Gordon. Ja. En te mi denanga papa mi na herdo de tapa veld. Dat we sisani isabi toch maar sane fasi toch maar a boy et doe roko. Ala de mi de tapa veld nanga man en mi sabi toch arsinio ala de mannen san desi a directoro e roko. Toch mi esi de sani e fasi. Ulus desani, dat noemen we wat aki. Ja, je bedoelt, zomaar moest zeggen, via overheid zie. Ja, via overheid zie. Financiën. Financiën zie, alasan moest je lusu, ulus desani. Want ja, amang karoko, maar eind, amans aan bepaal. Na uitvoerende macht. Na ding bepaal, dus ik dit doe de rokom, ik alasan go smooth, want mina papa dat hij na still going strong. Mi loba boy, Gordon. Ja, ik ga ook contact opnemen met Gordon, want vanuit een jongere, want is een base jongere, fanbase ook toe. En ik zoek boy. Sportgelegenheid, no dede, maar je zoekt op een veld voor play. En het lastige van, misschien is er een veld, maar waar je 100 man hebt, pardon. Even jura veld 2 uurtjes, en het is door ook ba. Adikba. Is dat beter? Dus we gaan een van deze dagen gaan we naar Gordon Tongitjouw. En dan gaan we een beetje babbelen over het jeugdbeleid. Want we zien bepaalde sportvelden ook toestaan onderhoud. De materiaal nog daar, de zijn dat niet daar. Maar we gaan ook, we zoeken donateurs. De man de Sanding Doros Kondre. Ook tussen een leven van bijdrage ook toe naar Suriname. Dus voor patiëntie, manga Gordon, u dit op het veld en usap seisa. Dus het komt goed, Dus het tegen taki, uno weer aboy ede, want aboy roko. VP, you boy roko. Dat one me met tegen. Dus u dit op het veld. Maar ik zag nog iets, want iemand stuurde me een video van een paar toiletten, sang isabi toch voor sportzaken drapen. Varang api story dat die kan leggen ons aan je uit. Ja, dus dat die loko voor dape. Ja, dus voor dat binnenkort eten. Want die dat binnenbedden. Dus voor dat binnen leg je even uit. Ja, maar zat ik even naar de directeur, dan is actie over soort gevallen dat de. Nee, duidelijke taal. Meneer Commewijne Baas. Is dat weet eigenlijk desmam sabi neng of je horen naar Commewijne Baas. Oké, Commewijne Baas, if je bij Apan Boskopu, die gemeenschap voor Commewijne, Sandat Bode. Zo voor Commewijne. 5 zei ik kom naar een instantie een immigratie die met wie zo'n suite 150 jaar immigratie. En tak alasan sa waka switigi uno sami kan taki tak doen voorzichtig in het district uno rijtranga en mensen wansan mi kan leggen uit zondag tussen Pandit Muliweg en de Bendadinweg is zondag tegen 6 uur zo gesloten. In de ochtenduren? Volgens mij in de ochtenduren of zoiets hoor. Meteen goed, maar checken even. Want ik dat hij een beetje aan de jaar zo. In een Oost-West verbinding. Dus een hier. Hier heeft een braderie van. Ja, een braderie. En een weer begin een wegomlegging. Dus u check aan Oost-West verbinding. En een drink tumsi voor daru. Ja, weet je, uno die trouxe voor daru, if uan kotek wa roti saus, dan wa roti saus na dat etak no de dape.
Roti saus hij houdt. En ano een promo, gewoon saus met roti. Saus met roti. Alla de man voor kompa bedrijf in Jaming. Alla de man voor kompa bedrijf in Jaming. Roti saus. Na roti saus is tak ik kom away no doen. Ja maar lekkere roti van Kataal. En zo hebt u het gehoord hier van Paramaribo Baas. Zo kan Migado, sorry hè, King Shango. Maar King Shango heeft al ook weer hè. Helemaal ja man, big up King Shango, tedrapen in België. Maar we waren hier in gesprek met Paramaribo Baas. Commewijne Baas. Waar hij uiteenzetting heeft gegeven omtrent het gebeuren ja in Commewijne. En dat is wat wij doen, we gaan naar de buurten. If you de iemand blok karuko even sana de problemen, want zo soort de problemen konta beeld en in de media, dan kan de regering zeggen van luister, no, go focus, want we zien ook wel Apura en we hebben ontwikkelingen in Apura en dergelijke. Dus de kracht van de media onderschat dat niet. Zolang je hoort binnen de grenzen voor de democratie, te taki, dat is een komboom. Big up, one boy, Shakil Musai en Tito. Alla den boys mee, de man mee dat en lok toe. Familie Overman, de heer gang, familie Meerzorg. Familie Pronk. De heer gang, de heer familie de Sumo Somito. Alla den man, familie Mohan. Alla den man, familie Chotu. Teku big up. Commewijne Baas de Janono de Zabi. We komen en we komen er. We komen en we tap doen mooi sani. Uno dat no dangan kosi sani here. Dat u mag sabi here. Wat bida rustig boy. Is dat wie toch? Duidelijk. Dus zo lobby. Die alle den kaunas maar en doe voorzichtig. Doe voorzichtig. En zoals u ziet, dan waren we hier te Meerzorg. En zoals u ziet dat je want to barja etere, je want to barja sa ikan doe sanire. En sa naja, je want bar. Wat heb je hier aan de rechterzijde? Het is een cocktailbar. Een cocktailbar die ik kan drinken, ja, ik kan doen drinken, ja zo. Nog meer als je naar voren gaat? Warongs, daar heb je bekende warong Sidomamper. Een van de bekendste hier. En waarom is aan de overkant zo verlaten? Ja, die gebouwen zijn van een andere heer. Waarom doet hij niet? Nee, dit is verhuurd hè. Het lijkt zo verlaten of na zo'n bombele serie december. Zo'n bombel, maar dat is ook verlaten. Maar deze is wel op de hoogte dat ik uitzetting kom. Dus Het is altijd leuk om ons even te wijzen, want je zijn in Nederland. Want we moeten fanpage aan Europa hè? Ja man, hier de Holland Telukunjaso. Dus het is ook goed dat het is, maar ik kon isabi jaso in Suriname tak des makaluku sa de ma edu. En als slagerij de ete? Ja, slagerij dat de ete, als slagerij de ete en als slagerij doen we. En hier hebt u een vruchtenstand. Dus zo ziet u, ja, goedemiddag. Dus zo ziet u ook dat ontwikkeling dit jaar hoor. We zijn in Commewijne. Dus hier eigenlijk hier een tent voor ons zetten. Een tent waarvoor? Voor schoolkinderen. Oké. Ja. Oké, dus de DC is bezig, dus hopelijk dat alles goed in orde komt. Ja, dus en dan heb je score op 10 kan de onderwand in. Want de score op 10 snap dat waardoor de mijn nati. De mijn nati. Dus zo amtramang. Kon een idee van hoe kan het want een scorotje ja zo. Dan met dat is een goede idee. Dus dan gaan we hier een beetje verfraaien, dan we put want dus bangje ja zo. Dus zo ik kon zetten dan de DC dus heel binnenkort dan met dirigeer. 100%. Ik zou man, 100%. Ik zou zeggen kom maar naar Baas, je bent goed bezig. Isabi, keep doing the good job. En zo succes, want uiteindelijk wat wij doen, wij gaan op pad. Fuchara interview, kongi desma fu, desma shi, sana de probleem. Sana ding boonsani sa edu, maar ook to den probleem. Maar het meest den probleem, want de probleem moest los op. Want de boonsani no, maar los op moro. Ja toch, dus ik zou zeggen bedankt voor dit interview en until the next time. Ja man, thank you, meneer Sangayong. We follow you, alla die ook toe, we follow you. Zo lobby you. En ta doen al boom roko. Power. Ja man, 100%. Alson Sanayong is signing out and until the next time.
Holland. Ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, wogo luku na Culturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de straat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuws. Culturu nieuws, pas de straat is refbuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go depti elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan